Radio F. Mijn microfoon. En dat weer een prachtig plaatsje dat heel goed past bij deze kostelijke naaizimmerdij. Het wie onvregen troch Johanne van Dijk die het graag jaren litten woe, en haar Beppe Ljouwert dat ze een soort van houdt. Nou, Beppe Ljouwert, ik hoop je dat we je blied maken haar met dit veske. En oors dan doen we dat wel met het volgende nummer. En dat is Vrijheid van Griet Wiersma. Else dij nijzet me leuk weg. Roze vluchterijen hier en daar. Mem kroept gaat zo nog een keer op het treinstation. Ze laat het blier, maar denkt kom gauw weer om. Hey, wat je betjingen. Als nou een beetje vrij is. Hey, Mieke leven. We zitten wat warrig uit. Nou Jappie, het valt wat daar een beetje sloeg. Wat er letter bij gaan? Of wat er vol achter de jonkjes, jongens zeggen. Hey, wist je wat ik toch? Ik zal een kopje koffie voor die halen. Nee. Ik moet geen koffie meer haken. Ik heb een hoor. Nee, ik zou er eens wel even uit willen. Even een frisse noorshellje. Ik zit hier van 6 uur van de morgen. Zit ik hier al in dit tjustere hokje. Och, heer leven, dan had ze de zin nog net eens even door het kop gegaan. Hey, wist je wat we doen? Geen doen we even naar boeken. Dan neem ik het jij wel even hoe je. Wat nog tillen, Mieke? Zie eens de, Happy. Nee, ik vervang Mieke even. Doe mij maar even, joh. En dat weer een prachtig veske van Griet Wiersma. En dan ook voor Beppe Ljouwert en voor alle orenpapen met dat niet mooi gewoon een liedje dat zij alle keer geweldig vinden zullen. Mooi, jong. Ik ben weer wekker hier, jongens. Dank u wel. Nou, dan geef je me weer een burger. Muziekplaten. Ja. Mijn microfoon. Beste meesken. Nou, dit weer even heel wat oors vanzelf. Olsief, town! Op mijn kantoor! Alle keer. En alle kikkers in de kroren, zwaar je ervoor dat je me goed verhalen! En je denkt nog net dat ik zulke soorten van grappen in je tas ken? Wij zijn een serieus televisie- en radiostation met een grote verantwoording voor honderdduizenden man publiek. Nou, Mieke, hè? Hoe kon dit nou? Wat is nou boeten? En Appie, wat is nou te zieken in de radiostudio? Nou, ja, sure, Nou, het is eens wel wat mijn schuld. Ik wie wat sloeg en toen ging ik naar buiten om wat frisse lucht op te snuiven. En toen heb ik Appie net echt goed verteld wat er in tijd daar in de studio dwaamast.
Nou ja, doe eens al je wat misbeteerd en ik zal ervoor zorgen dat dit netwerk gebeurt. Zo is het, ja. Ik kon het net weten. Zoals je hier net zien me zijn dat... nou ja... Ja, nou? En hoe lang zie je toen in de studio, Mieke? Van 6 uur van de morgen af van de baan. En juster hak ontolen voor de jongens in de studio zitten. En van 6 uur maas, om 12 uur jongens, dat vind je te lang? Nou, het ken wel, s'avonds zelfs. Maar de nachten worden wel een beetje kwaad op deze manier, no? Nou, misschien is het goed dat er nog iemand bij komt en dat we het dan om en om doggen, is maar. Mieke, dat is aardig betocht vanzelfs. Maar du hast geen idee hoeveel het kost. Wij binnen een nije stuurder. En dus dan kan je begrijpen dat er geen geld is om oren mensen oor te nemen. Voorlopig net, tenminste. Nee, dat begrijp ik wel. Het kies eigenlijk wel. Nou, het zou wel noffelijk wezen dat ik dan middags even een skofje eruit koe. Even in de boetenlucht, nou. Ja, en dan kerst in de tussentijd een mooie natuurreportage, maatje Mieke. Ja. Voor de bloemen en de bijkers. Ja, leuk, natuur. Wat een goed idee, Oebelen. Natuur? Bleh. Saai. Nee, de natuur, dat kan nou juist krek heel spannend wezen. Tegen zo'n roofdieren. Liek als de fox. De fox. Wij krijgen hier heel tijd meer foxen in ons natuurgebieden. Ze fretten beesten op. Ze fretten nesten leeg. Ze slachten beesten. Ze jaaien hele vogelkolonies jaaien op. Oh shit, zijn aan de hel. De kring. Nee, dat is nou kijk het probleem. Tja, die fox dat is een beschermd beest. Hè? Nou binnen wel heel iets meer natuurbeschermers. Die zeggen van, er moet meer op de fox sketten worden. Maar er binnen dus ik, die zeggen, nee, die natuur die moet nou juist haar eigen gang in. Een natuurlijke selectie van het ecosysteem. Zo heet dat. Wat? Het is wel spannend. Ja, het is heel spannend. Ja, Mieke. Live op de radio. Between the Foxes. Wauw! Ja. En dan ga ik in de studio zitten en dan zwaar ik ervoor dat het live in de ether komt. Doorgaan, man! Oké. Ik hou voorstellen. Bij jou en Mieke 1 keer de kans. Een reportage te maken op locatie. Een spannende reportage over de natuur. Spannend. Maar ik... was hem. Als er maar 1 harker verdwijnt. Dan wie het 1 keer, maar nooit weer. Dank u wel. Is dit er al in je schroef? Oh, ha. Wat ziek is het? Ook gewoon even wat informatie over foxen. Jongens, denk je hem dat het slagje zal? Hè? Ik had dit nog nooit in zo'n reportage. Oh, natuurlijk is dat. Tuurlijk. Zo, dan moest ik goed tarrieren, hè. En zwaar je dat ze zo ding wisten voor als er heen is. En dan wist ik was het ontreffen kerst en hoe ze dat aan pakken mast, ik maar zeggen. Wacht eens even. Ik had denk ik nou wel wat beelden van foxen. Dan mag maar eens naar Sjem, misschien kerst er wel wat mij. Oebelen. Nou, zo, Frank, maar stel maar eens naar Sjem. De kerst wel wat mij. Nou, dan kerst er van een beetje wel heen, hè. En dan zwaar het oebelen er mij die voor dat je me een prachtig mooie, spannende radio-uitsturing maakt. In Friesland heb je een paar 100 foxen. Ze wonen vooral in natuurgebieden dat net volle mensen komen. Foxen houden net zo van mensen, maar wel van andere beesten. Daar binnen ze gek op, om op te eten. Want foxen binnen echte roofdieren, die dan eens alles eten wat ze vinden kennen. Een fox had een prachtige, lange, dikke stut. En daardoor liek het er grutter als er is. Want eens is een fox net volle grutter als een flinke kat. Sterk en vlug is hij wel. Een fox kan wel lieke hut draven als een scooter. Foxen leven meestal alleenig.
of als mansje en vrouwtje bijen waren. Ze sliepen onder struiken of in hallen onder de groen. Omdat de fox een roofdier is, binnen net volle oren beesten die hem aanvallen kunnen. Daardoor is hij vaak de baas in de natuurgebieden en dat vind ik wel meesken wel net leuk. Die vinden Studio F. Best nog. Goedemiddag, Studio F met Oebelen. Ja, maar Mieke. Sinds Oebelen, wat ik eens nog even vrij wil. Foxen, hè? Ben die eens gevaarlijk? Je wist. Ze fretten vogels op, ze slobberen aaien leeg, ze zitten achter skierboon. Nou, ik bedoel eens meer voor meisken. Ja, dat zoek even voor die uitziekje, Matte. Als het nou wel gevaarlijk is, dan wat moet ik dan? Ja, nou, Hey, Ebele, wat maakt zij dan dat het gevaarlijk wordt? Ja, nou, ik zou zeggen... Rustig blijven. Ebele? Sinds Ebele, als ik nou onvallen word door een fox, dan jij hem dat hebben, dan komt zo wel je voor het hinnen, hè? Ja, wees. Nee, wij zitten hier in de studio weer alles wat er bij mij gebeurt. Dus, en ik zeg wel eens in Appie dat de auto startkleer houdt, ben we zo bij die. Altijd mat, hè? Dank u wel, Ebele. Mieke, nog één ding. Het moet wel spannend worden, hè? Ja, het moet wel spannend worden. Ik vind het nou wel spannend.
1, 2. Hallo? Mieke, jij is door mij? Ja? Ja, Oebele? Hallo, Mieke, jij is door mij? Ja. Ja, ik jij hier. Luid en duidelijk. Over. Oké, Mieke. Precies om 2 uur kerst in de loft. Dat is oer 4 seconden. 3, 2, 1 en best in de loft. Goedemiddag, achter Harkers. Hier Mieke Vroonakker van Studio F, live uit de Lauwersmar. In dit prachtige natuurgebied, dat zelfs uitroepen is daar een nationaal park, rennen staan 250 foksen rond. Die slacht je op bloedige wijze horen best nou, om ze daarna weer op te fretten. En in dit uur brengen we jou een live verslag van zo'n vreselijke slachtpartij. Ik zal eens even in mijn kiekers zien of ik al wat sjoch. Nou, het is hier... ja, het is hier eigenlijk nou nog wat rustig. Maar dat zal wel net zo lang met worden, denk ik. Ja. Nou, dan nou in de tussentijd... Maar even een plaatsje, Mieke. Ja. In de tussentijd maar even een muziekje. Mieke? Mieke, hoe gaat het? Ja, wel goed. Maar ik zie nog geen foksen. Hoe kan dit nou, Oebelig? Het is zo'n intussen toch wel aardig wat omrennen materiëren. En, hoe is het? Ben ik al wat jongen? Nee, nou net, maar dat kan nou wel komen, no? Jou met dat boek daar even. Er zit een hele hoop informatie in over foksen. Foksen. Wat nou? De vos opereert vooral 's avonds en 's nachts. Als hij in het schemerdonker ongezien zijn prooi kan bespieden en besluipen. Overdag houdt hij zich voornamelijk schuil in begroeide natuurgebieden waar niemand hem kan vinden. Oh, maar Ebele, dan maar wij Mieke helpen. Ja, want zij zal op dit uur van de dag in Fox Chain komen. Wacht eens even. Ik weet wat. Wat zegt? Vraag je dood erop voor dat we in de loft blijven. Oebele, jongen. Dit wordt de spannendste radio-uitzending van Studio F uit de hele skiertnis. En niet het Mieke zeggen, hè? Oké. Ebele. Voorzichtig, hè? Als een kat besloep de foks in prooi. De kerst hem haast net onkomen zien alweer. Ik mat nou dus heel goed om me heen zien om hem te vinden. Wacht je, daar beweegt wat rijdt. Zo daar in omrennen. De flinten strongeliep op, zo die het gevaar roeken. Als er maar eer voor haast, dan kan het heel spannend wezen hier in de natuur. Ik denk dat het nou net zo lang met worden zal voordat de eerste foks hier in de buurt is. Nou, dan nou eerst maar een muziekje. Oebele? Oebele, hoe laat is het? Ja, 10 voor 3, Mieke. 50 minuten voorbij. Om het zien te gaan. Ik denk dat van de baan hier van Suze. Maar die studio nooit weer uit, man.
Wat dit kan er net. Ach, die rotfoxen ik. Kom op, hè. Er kan in 10 minuten nog een soort gebeuren. Ja, de D is nog net 2. Had er nog een minuutje bij komen mee, hè. Dat zei de Appie zijn mem altijd zien. Het is misschien Appie dat er een wieze mem had. Is Elke niet bij in de studio? Nee, Ebele die... Ja. Elke niet is hier in de studio. Ja. Ja, hoe bleek maar erin? Ja, erin in... Wat in bed in hoe? Nee, in de loft. Werk die plaat al en gooi mij in de uitsturing. No, vlug. Oké, Mieke, geen in gang. Oké, beste mensen. Ik leeuw het is Safir. De fox zult daar slaan. Hij had zijn prooi uitzocht. En hij zal haast in een woeste beweging zonder genade zijn prooi afslacht zien. We ben niet het jongen van de eerste confrontatie tussen een dier en zijn slachtoffer. Niet kan dit slachtoffer nou meer helpen. Hij kan de fox net meer op oren gedachten brengen. Zijn lot is bezegelen. Zijn lippen is ten einde. Ik zal zien dat ik nog iets dichterbij komen kan, wat net heel zonder gevaar is voor zelfs. Want de fox mij in zijn laatste seconde voor zijn ongeval net meer steurt weer in zijn concentratie. En ik weet dat al. Dan rent dit net goed voor mij af. Ik denk haast dat je meerdere beesten op een klutje zitten. Het is vrij moeilijk om te jaren welke beesten dat het binnen. Ik wil jou, ik jaren hem. Ik sta nou vlak bij hem. Maar... Oh nee. Nee, help. Hij draait hem om. Hij shot me. Ik mat hem nou wel omvallen. Als ik het nou net doe, dan pakt hij mij. Ik ben bang dat dit een gevjocht van lippen op neerwurm had. Ik heb geen keus. Ik mat nou wel. Beste meisken, hier ga ik. Sally! Fox! Ik zal die hier in een pan haken! Ik zal die in! Doe maar weer! Doe maar weer! Ja, Mieke! Doe maar weer! Sally! Oudjes hakken! Sally! Beste meisken, het is slagen. Hij laat je uittelt voor me op een groen. Voor deze foxen, die zullen het hier mee weer doen. Geen best en geen mees. Dit weer Mieke Vroonakker, live uit de Lauwersmar voor Studio F. Kijk goed, dit is fijn. Oh, sorry. Van Koes. Ja, mooi.
Nou, klein, hè? Ja, dat is wel happy, jongen. Proost, hè? Ja. Achter aanwezigen. Beste Mieke. Ik ben grutsk en tegen blied dat ik je vertellen kan dat de uitsturing van Juster, de uitsturing waarin Mieke het gevecht aangegaan is bij een echte fox, een nieuw record opspiet had. Ja. In de geschiedenis van Studio F hadden er nooit zoveel mensen luisteren naar een radioreportage. Nee, sterker nog. We bestaan maar een paar weken en zond deze uitsturing, dus zond Juster, ben wij de best beluisterde omroep van het hele land. En dit hebben we al hier te danken aan uw collega Mieke Mieke Vroonakker. Daarom, Mieke, ik ben blied. En ik wist dat hij nou vertellen kan dat ik hij bekronen voer met de officiële eretitel ster-presentatrice van Studio F. Hey, dit is wat. En dat betekent, Mieke, dat is toch net alleen officieel uw beste radiopresentatrice beste, maar dat is toch vooral Joert. Elke dag een eigen reportage met je meest boetende door. Dat is geweldig! Mooi. Alle kijkers zien de kronen. Een driewerf, hoera! Van microfoon. Vroonakker. Hip, hip, hip. Hoera! Hip, hip, hip. Hoera! Hip, hip, hip. Hoera! Ja. Nou, dat treft het maar, Mieke. Ook wees ik met een eretitel, Vanke. Heel belangrijk. Doe ik bedankt, hè.